Ben nu net wakker. Denk dat ik nog even een uurtje probeer verder te slapen. Nee, echt nog vreselijk moe. Ik begin 's nachts al wat wakker te liggen van honger en zo. Dus is niet heel fijn. Zo, maar even werken. Met meneer erbij. Zo, dit is mijn pre-workout meal. Een halve banaan, een beetje broccoli. En een tartaar. Het wordt echt steeds minder op het moment. Heb je al honger? Puk, wil je op? Ga weg. Vind je dat normaal, Puk? Dat is niets van jou. En weer op. Ik heb net mijn pre-meal gegeten. We gaan over een uurtje trainen. Bovenlichaam deze keer. Wordt ook weer een dubbele training, dus weinig zin in. De energie wordt een stuk lager nu. Ik lig nu ook in bed, mijn voeten zijn koud, mijn handen. Het valt nou mee, maar die waren gisteravond helemaal paars. Ik krijg het niet snel warm meer. Ik slaap nu ook met een t-shirt en een broek aan. Normaal gesproken doe ik dat nooit, maar het is qua temperatuur nou gewoon echt... Je merkt dan alles dat je lichaam energie aan het besparen is. Ik probeer nu wat werk gedaan te krijgen op mijn laptop. Gaat allemaal ook niet zo vlot als dat ik gewend ben, maar... Ik kan de tijd in ieder geval een beetje zinvol doden. Straks na de training nog 3 meals. En een hoop per se rondjes doen en dan... is het weer klaar. Onderweg naar de gym. Depressie, kom op. Juist. Weer een training gehad, rug, biceps, een beetje schouders, gisteren benen, dus ik heb nou 2 grote spiergroepen gehad. Ja, best kapot, een beetje zak op mijn benen, maar het duurt niet lang meer en dan is het tijd om te laden. Daar heb ik echt zin in. Kapot joh. Okay, dus postmeal nummer 1, wat zit er in, Camille? 90 gram rijst. Gekookt, right? Ja, gekookt. 20 gram rozijnen. 125 gram geprepte kip. Yes. En Mexicaanse voerbakgroente. Ongeveer een uur na mijn eerste meal. Echt een gigantische drop in energie op het moment. Klam zweet, onrustig gevoel. Ja, moeite met schuimstellen. Heel afwezig. Ik heb honger, ik voel me echt niet fijn. Morgen nog 1 dubbele dag en dan eindelijk laden. Weer 1 liter water. Postmeal nummer 2. 1 liter water met 10 gram whey. En hetzelfde als daar straks. Uurtje geleden gegeten. Nu even snel boodschappen doen nog. Het is bijna 9 uur, dus de winkel gaat zo dicht. Gelijk een kwartiertje lopen. Wat eten halen vanmorgen. Ik ga even uitzoeken of ik het voor elkaar kan krijgen om vrijdag
om 7:30. Ik zal het ook nog delen op Facebook en Instagram. Een live video op YouTube aan te krijgen. Q&A is misschien wel leuk om te doen. Ik ben benieuwd of daar belangstelling naar is. If so, let me know. Vanavond verder nog even poseren. Morgen nog een low dagje. Als alles goed gaat, gaan we vrijdag laden. De dagen zijn pittig op het moment. Kijk, weer in één keer bijna tegen het lijf loop. Mai. Zo heet je niet. Paul. Juist. Laatste meal vandaag. Over maar kwark zo nog. Het is niet veel meer, jongens. Bijna klaar. Net open op. Net wat gegeten. Pauzeer rondje gedaan. Straks nog 3 kwartier cardio. Morgen nog 1 fucking dag.